Sta je me nou aan te kijken? Anne, maak je geen zorgen. Je bent bij ons altijd welkom. Soms weet ik echt elk feestelijk moment te verpesten met een gezeik. Sst. Niet zo boos kijken. Je bent veel mooier als je lacht. Dat geldt trouwens ook voor jou. Ben je een schietsel of zo? Moet je geen glazen spoelen of zo? George, wacht nou even. Wiet, je kan niet verwachten dat iedereen begrijpt wat wij voor elkaar voelen. Wij begrijpen dat. Dat is het enige dat telt. Die gast, die lult maar wat. Wij leven straks nog lang en gelukkig. Dat zullen zij ook zien. Ja, kijk hem maar even diep in zijn ogen. Dan zie je misschien daar zijn ware aard. Serieus, Wiet, je wordt doodongelukkig. Houd toch eens op, mens. Hij heeft me bedreigd net. Terwijl jij met George in het kantoor zat. Weet je wat jij zou moeten doen? Een boek schrijven. Je hebt fantasie genoeg. En Wiet, alsjeblieft, luister gewoon. Je maakt gewoon echt een fout. We gaan het wel ergens anders vieren. George. Ik heb echt geen behoefte om nog meer te horen over jouw begrip voor krankzinnige actie van Wiet. Oh, dus ik mag geen eigen mening hebben? Nee. Waarom steun je me niet? Omdat ik moedertje George weer aan het werk zie. Wiet is oud genoeg om de eigen keuzes te maken. Oh, dit gaat om een huwelijk, hè? Een huwelijk, dat ga je aan voor de rest van je leven. Dat plan je niet omdat je een week op een roze wolk zit. Wie zegt dat? Je kent Wiet toch? Zij stort zich overal vol enthousiasme in. En dat zou een leuke eigenschap zijn als het altijd allemaal goed zou gaan. Het zou fijn zijn als zij een beetje meer nadenkt. Een beetje voorzichtiger zou doen. Waar ben je nou bang voor? Wat weten we nou van deze jongen? Helemaal niets. Precies. Zij weet ook niets van hem. Zij weet helemaal niets over zijn vrienden, niets over zijn ouders, niets over zijn leven. Wist jij dat ik op mijn 12e een tijdje in het ziekenhuis heb gelegen? Fietsongeluk. Ja, heel leuk. Ik begrijp je punt. Ik kan toch niet doen alsof ik blij voor haar ben? Dat hoeft ook helemaal niet. Maar je maakt het jezelf zo moeilijk. Vertrouw Wiet. Het is haar leven. En blijkbaar roept dat hele huwelijk en die jongen iets negatiefs bij je op. Maar je kent hem niet. In ieder geval kun je ervan uitgaan dat Wiet hem inmiddels een stuk beter kent dan jij. Als jij zo snel oordeelt, dan duw je Wiet van je af, leer je hem nooit kennen en kan die ook nooit meevallen. Waarschijnlijk is hij gewoon hopeloos romantisch. Maak jij je zorgen om niks.